als zwervers die erg schön. Gesehen, dat ze als de zachte, pas op kind kan niet, het deed pas een niet. Zwemme kind, wenn ik hoor, zoals dit, lijkt het zo goed, rek in hun gezicht, maar wat is nu, die hele stund, en schrik ze nu, verstort maar in, als de mijlen leven schraven, nog een groeit vies oud, wat de hand. Ja, naar de beste schule komt ze, maar de diekste erpel komen meestal van de stomste boer. Ja, die lippen en die negelhoed, die wordt wat wie dat moet, maar schat, wat wil ze nu? Du sagst, ich bin stärker am Hemd. Du sagst, ich krieg mich doch blutsklein. Maar dan steeds er hier, met legerheid, met maar één ding, dat zo'n vulle kind doet twijfel, stapt zijn herrie goed drieën, doet meer. Wie alles gewoon, oh, wie alles gewoon, als er dan zo hoort veel, zo'n vals als veel, geen net tegen veel, wie er de pas we zitten met heel veel op de buurt. Dus even 64 jaar geweest steeds hier nu eigenlijk. Dat is voor mij ook even een reminder. In ieder geval dit ben ik zeker. Hallo Karel Koning! En wat ik zeker weet, want dit is voor de tweede helft van de Zonnewolven. Kom maar jongens! En natuurlijk de andere helft. Dat van hem! As you get me the broer al, he goes by many names. Gia Harrison, Richie Geyser! We maken de gitaar. Een fantastische hits. Milan Belwaker! En de vrouw die het allemaal samenhoudt, dit soortje ongeregeld. Christian Holland! Uit de volgende met Christy samen heel Bart Belwaker zijn bord! En uiteindelijk je moet zusteren. Gelukkig vanuit op ik word gekomen. Linda Kolen! Dan doen we even naamgenoot Linda Becker! And all the way uit Ees, give him a hand, Ronnie Moorman! Dan ook eigenlijk iemand zelf samenbrengt. Die er samenbrengt is toch wel echt René Belwaker! En de man was over muziek, maar ook over showmanship niks op goed te leggen. Ivo Rosberg! En de techniek, hallo! And last but not least, this
de lead. Ik heb hem al, nou volgens mij al, de vorige keer dat ik hem zo helemaal geen kennen. Hij zit er al sinds 4 jaar. Dan wordt het niet dat we het vaker gedaan. Of nee, hier Koyas! Du ganz im Hochland, der Akrobat, der für die Nas, und dann kommt direkt. Als er immer an und liebe denkt iets lopen, het is nooit wie ze maar staan had. Op die eigen been. Oh, en die grens, op zijn rechte heeft. Hij houdt elke vraag een antwoord en voor elke piek een spel. Maar ook niet, wat hij heeft gedaan.